Ja, Jets, het is weer een paar plekjes opgeschoven in die daguitslag. Ja, het schommelt lekker zo. Eerst gestaag omhoog, gisteren weer wat gekelderd, vandaag weer wat omhoog. Nou ja, ik dacht, als er een grote groep vertrekt waar de kans wel mogelijk is, dan is dit de laatste kans om een aanval te doen op het rood. En dan moet je wat geluk hebben. Ja, ik heb gereden voor wat ik waard ben, maar net iets te kort. Zo ben je dan. Waar ben je meer blij mee? Die zevende plaats in het klassement of de zesde plaats in de daguitslag? Zevende toch, in de daguitslag? Sorry, dan zijn zesde in het klassement. Dat zou best kunnen, weet ik niet. Kijk, van de week reed ik puur in eerste instantie natuurlijk voor de etappezege. Ja, vandaag is het mogelijk om echt die trui te pakken. Maar door het een komt het ander. Dus, of tenminste, het is niet in je nadeel. Het een is niet in het een bedreigt niet het ander. Omdat de samenwerking goed was tot de laatste klim. En daarna gewoon een kwestie is van volle bak rijden, door blijven rijden tot de finish. Allebei lukte helaas niet, maar er komt vast nog wel een dag in mijn leven dat het misschien ooit allemaal wel goed valt. Ja, het zijn nu nog maar 46 seconden tot die rode leiderstrui. Ze gaan je nu niet meer laten rijden in ieder geval. Nee, maar ik ben er ook bang voor dat het enigste wat ik nu nog kan doen is heel veel tijd verliezen. Dat de energievoorraad nu wel even wat uitgeput is. Voor de komende dagen is dat dan wel gewoon proberen om weer mee te springen met de vlucht? Ik denk morgen een kwestie van volgen wordt. Ik weet kijken hoe ik slaap en hoe ik opsta. Maar als ik kijk naar gisteren, zeg maar, hoe ik me voelde na de vlucht van eergisteren, hakt het toch wel in. Moet wel mooi zijn, deze prestaties en al die aandacht hier. Ja, tuurlijk. Je rijdt voor wat je waard bent en voor wat je kan. En natuurlijk is de aandacht leuk. Het is gewoon mooi hoeveel mensen er met je meeleven. Kijk hier om je heen, dat is natuurlijk ook wel mooi met Colombianen. Hoe gek die wielrennen zijn en in hun grote getal. Die hadden de opkomende dagen en dan de Nederlandse pers er nog bovenop. En de Mexicaanse pers en de Colombiaanse. Leuk al die aandacht.